Tom van Imschoot, welk gevoel blijft er hangen na de wedstrijd? Onterecht afgekeurde goal, dat kunnen we zeggen. Maar over het algemeen hadden we de indruk dat het aanvallend toch iets te weinig was wat jullie konden brengen. Hè? Ik denk dat we daar niet flauw voor moeten doen. Vooraf had ik gezegd dat we alleen maar blij mochten zijn met 3 punten. De manier waarop was misschien niet zo belangrijk vandaag. Dat de gasten wel heel veel mentaliteit weer hebben getoond. Maar dat het, zoals gezegd, misschien op aanvallend vlak net iets te weinig was. Hoe moet dit nu verder? Want mentaal oplapwerk, je moet weer naar Cercle Brugge toe gaan werken. Er moet een vonk komen, zeg maar. Er moet iets gebeuren. Hè? Ja, hopelijk valt het resultaat van Cercle Roeselare deze avond wel mee. En dan blijft alles gewoon bespeelbaar. En zo gek is die competitie natuurlijk wel. Maar goed, ja, we hadden ons hier net iets meer van voorgesteld. Wat ik denk, zoals ik zei, de ingesteldheid was top. Het moest voor mij vandaag geen wereldpartij zijn. Maar dan hoop je toch net iets meer. En oké, dat afgekeurd doelpunt dan weer, dat is dan toch weer zo bijzonder jammer. Hè? Dat tikkeltje, dat hebben we nodig op dit moment. En dat blijft in ons nadeel spelen. Door de wonderen van de techniek sijpelt dat snel door tot bij jullie in de kleedkamer verlicht. Wanneer wisten jullie het meteen of net erna? Ja, goed, als we binnen gingen aan de rust, werd dat al doorgegeven. Hè? Dus, maar goed, ja, ik zeg het. Wij, zoals ik zei voor de match, het is een beetje wij tegen de rest. En dat gevoel moet ons kracht geven. En we zullen op die manier terug wel verder moeten. Want volgende week tegen Cercle is weer een match. Ja, het tweede van dat drieluik, dat het moet. En dan moeten we weer 3 punten pakken. Nog één ding op het einde, dacht ik. Hij gaat misschien pokeren, Orij erbij gooien. Maar je hebt natuurlijk in het verleden al wel een paar keer het mes gelopen. Ze kunnen onwaarschijnlijk omschakelen. Hij speelde dat mee? Ja, dat speelde zeker mee. Hè. Ik vond dat op een bepaald moment, denk ik, dat we de tweede helft wel de controle wel wat kwijt waren. Dat zij toch wel wat overwicht hadden en hun counters werden snediger en snediger. Ja, goed. Ik heb het absoluut overwogen, hè, om nog iets te doen. Maar dan moet je wel in het middenveld iemand wegpakken of achterin. En dat leek me net iets te veel. Terwijl, Unio loopt ook niet uit op ons. En dat speelt ook mee. Om af te ronden, consolideren qua veldbezetting, qua namen, of overweeg je om in deze week het nog eens om te gooien? Goed, ik denk dat is nog wel iets. Nu misschien iets te vroeg om daar al beslissingen over te nemen. Maar er zijn wel een aantal jongens waar ik gewoon net iets meer van verwacht. En dat zullen we wel eens even verder bekijken na de analyse.